De Partij van de Arbeid had 13 zitten verlen in Friesland. De VVD had 6 zitten minder. De lokale partijen winnen maar nog 16 zitten. Vierders is er winst van D66, de SP en de FNP. Het CDA verleer licht. De opkomst wie goed 60%, ongeveer hetzelfde als Fjouwerjelien. De schroester Jannie van der Molen uit de Kniepen doet onjefte Geert Wilders. Wilders raap juster in Den Haag dat hij regelt zo dat er minder Marokkanen komen zoenen. Ik bij antidiscriminatiebureau Toomba in Ljouwert binnen protte reacties binnenkwam van mensen die het onjefte dwan willen. Rapper Hosni uit Snits is juster onhouden van wapenbezit. Hosni hier een anti-Geert Wilders videoclip maken. Dit Wilders in bedriegen waar met pistolen op hollen. De politie had bij de rapper thuis 3 vuurwapens in beslag genomen, die nog onderzocht werden als ze echt binnen. Polare, de jeddere boekhandel De Tille in Ljouwert, blijft mogelijk toch iepen. Er is overeenstemming over een troststart van 6 polare vestigings, waaronder die in Ljouwert. Doel is om de meeste werknemers aan het werk te houden. Joen droeg vannacht rein, een krachtige onthudde zuidewien. Het werd 8 graden. Manier eerst rein, midjes westzinnen, een stuk kouder als Joert 10 graden.